veld van Thijs Wiersma. Ja, de ploeggenoot van de leidende wedstrijd. Wiersma, die rappe man op de lange ijzers, want ook op de schaatsbaan is hij vaak te vinden. Wiersma in de contra-attack op zoek naar zijn ploeggenoot. Maar die is al lang gevlogen. Die zit al in de laatste honderden meters van deze derde etappe. Die rappe Amerikaan van Jack de Jongrenner. Vanaf volgend jaar rijdt voor het de Visma Lease Bike Development Team. En nu dus op weg naar een mooie overwinning hier op Waterslei. Oh, de level van het team. Hier mogen de handjes op elkaar, want hier is inderdaad die rappe Amerikaan. Laat hem horen voor de winnaar Ashley Berry. Well done. Congratulations Ashley Berry with this victory of this third and final stage. Dan gaan we het klokje laten lopen. Hier gaan we kijken, want hier komt dan inderdaad de man in de achtervolging. Is het inderdaad zijn ploeggenoot Thijs Wiersma voor een hele mooie tweede plaats. Jawel, Wiersma op 2. En dan de derde plaats, daar noteerde die andere rappe man inderdaad Rick Versloot. Versloot wederom attent gereden. Daar de gele trui van Gunning. Zit op een kleine 35 seconden van de winnaar van deze derde etappe. Ook de volle trui zat daarbij. Hier gaan we kijken naar de binnenkomst van Daan Maassen. AVV aankomst ook van Antoine Bergeron namens Waterslei. Kijken we hier naar de binnenkomst ook van Luca Signorini. En zo razen de mannen hier over de meet. Waaronder daar de witte trui ook hier binnengekomen. De trui daar met inderdaad Jacob Major komt binnen op 1.02 achter de winnaar. Samuel Gunning behoudt de leiderspositie. Hij is overal winnaar van deze driedaagse voor de juniormannen. Deze Waterslei Challenge voor de juniorman. Victory after 3 stages voor de Dutch rider Samuel Gunning. Hij pakt dus de eindoverwinning. Etappewinst is er voor de Jack de Jongrenner. En ook de nummer 2 komt uit die gelederen met Ashley Berry en Thijs Wiersma. En een keurige derde plaats ook voor Rick Versloot. Die daarbij ook nog wat puntjes mee pakt voor het sprintklassement. Want dat is ook spannend. Nog altijd coureurs richting de aankomstlijn, dus attentie alsjeblieft. Nog altijd zijn er renners onderweg richting de arrivé. So also attention please past the finish line for still arriving riders. Nog altijd de mannen onderweg hier richting de arrivé, waar we binnen gaan kijken van een van de mannen van de Rome-formatie, onder andere hier met William Jack Baldi. Hier een van die vroege vluchters in deze derde en afsluitende etappe.
that's all it is. Will you love me? Will you love me till the end? Will you love me? Oh yeah, makes me king again. Nice victory like said before for the American rider Ashlyn Berry, and also he is gonna claim the green jersey for the sprint classification. Is also for the winner of this third and final stage. Ashlyn Berry gets the green jersey for the sprint classification. In the morning.